Hallo allemaal, dit is alweer het 15e journaaltje. De zomer is er, dus geen geklaag. Ventilator aan en op naar de muziek. Vorige keer was ik Gooi van de Broek vergeten, dus ik heb nu wel aan bod. Verschillende jubilees zien onderweg, dus feestjes genoeg in de toekomst. Milestone komt met die geliefde, Patrick Gerrits Wilget en Katja weet wat het is. Marleen Mols was heel druk met meer nummers en wel Duitsstalig, 4 stuks nog wel. DJ Michel en DJ Roy hebben samen een nummertje gezongen. Fabrizio is er met een zomerse klankje. Danny Verenbach komt ook met een zomerse klankje. En komende maand gaat de druk weer bij Marinella. Er zijn diverse opnames gepland met verschillende artiesten. Move die Spatzel. Inmiddels zijn de opnames voor de aangekondigde nieuwe Duitsstalige CD bijna afgerond. Nog 2 Duitse nummers worden opgenomen en dan moet het klaar zijn. En de klok tikt voor de Spatzel. Door een stijgend aantal boekingen op Nederlands grondgebied is er nu ook besloten een vervuilende Duitse nummers in het Nederlands op te nemen. Een Nederlandstalige CD zit er dus ook aan te komen. Sandra. Na de breuk van hier en daar heeft Sandra besloten om solo verder te gaan. Marinale heeft de productie in handen genomen van Fleetwood Mac, Sarah. De opnames zijn van zin in augustus gepland. Zoals vorige maand gemeld, gaat Erik Trots in augustus de studio in om daadwerkelijk Can You Feel It op te nemen. De orkestband is al klaar, alleen de stemmen ontbreken nog. Het eindresultaat zal in augustus op YouTube zien te vinden. Wendy Rivers. De release van haar nieuwe download EP staat gepland op 2 augustus. I Just Wanna Dance werd samen met haar vorige releases uitgebracht via Sound United op 1 EP. Alle 4 tracks op 1 EP. Het gaat trouwens hel voor Wendy, ze is nu ook een Belgische opnames aan het maken voor een house project. We hoeven ongetwijfeld niet hiervan gaan huren. Tevens is er een contract aangeboden vanuit België met betrekking tot de laatste 2 nummers, die in het Nederlands en Engels zijn opgenomen. Corina. De vorige maand geïntroduceerde zangeres uit Kelpen heeft inmiddels haar eerste 2 nummers verdig. Vaya Vamos a la Fiesta en Ik heb dir niet den hemel versprochen. Deze 2 covers van Andrea Jurgens stonden inmiddels op YouTube. Corina zit niet stil, ze is inmiddels al aan de volgende 2 nummers bezig, welke in augustus zullen worden opgenomen. Lola Lee en Monsieur Maurice. Deze 2 artiesten gaan binnenkort voor een eenmalig project hun krachten bundelen, door samen een nummer op te nemen. Dit initiatief van Lola Lee vond Monsieur Maurice een geweldig idee, dus de afspraak was snel gemaakt. Het lied Zwarte Lode zal waarschijnlijk in september worden opgenomen. Het idee is dat ze het nummer beide als onafhankelijk van elkaar kunnen gaan gebruiken. Uit Noord. Voor de Kelpense 3-mansformatie uit Noord is Marinale ook aan de slag gegaan. Hier hebben we gekozen voor het nummer 1001 Nacht van de Toppers te gaan doen. De opnames stonden eveneens gepland in augustus. Natuurlijk is er ook weer muziek van Paul Welen en de Shaking DJ's hebben het niks voor u. Tommy, we werken los. Geen euro's in de tas, hiervan ging helemaal van de doos. Een van u kan ook op hun nieuwe CD komen door middel van een remix. Download de a cappella versie van Halve Liters Beer en maak een schoene remix en schik die in voor 1 november. En misschien komt hij van u op de CD. De CD-presentatie valt in december. We gaan weer los, we gaan zeggen drinken en we zien we de klos. We feesten samen, door tot morgen vroeg. En we zien niet mug. Nick Gielissen, Roy Selder en Ruud Appelhoff hebben alle 3 een nieuw clipje. Roy van den Broek. Iedereen heeft die momenten dat ze even helemaal niet meer zo zitten. Dan leunt ze op een teufelkeur of vinkt ze onderhoek. Dan is er altijd toch wel weer een zeemus, dus lijkt zien en dan hem die geeft. Die vluchtig op en zegt, kom heen, ik hier stop mee. Ruk maar in en doe maar met me mee, dan sloot ik nog maar aan.
Paul Wehle. Lass der Sommer sjunga att vandra längre. Det tänkte du hot, så jag vet du mot. Det flyger ut lätt, där du faller kött. Så vore utan lön. Lass der Sommer sjunga. De geliefde. Kalenders, ze schreven mich de bed. Van alle loon en lopen, van opstaan en naar bed. De mailtjes en de memo's, de fax, de telefoon. De Skype, de sms'en, wanneer moet ik dat doen? Op vrijdag komt de climax, de drukte moet ik kwijt. De klok die kent ze hebben, maar gun me even tijd. 3 dagen weet ik dat ik goed zal gaan. 3 dagen midden in het leven staan. DJ's Michel en Roy. You can tell by the way she walks that she's my girl. You can tell by the way she talks, she rules the world. You can see in her eyes that no one is her she. She's my girl, my super girl. And then she'd say, it's okay, I got lost on the way, but I'm a supergirl. Fabrizio. Je drinkt geen cola en nog geen Perso-Shoes. Ich schau mich jetzt stark aus und schüttel het Lied und Gruß. Danny Verenberg. Hela, hela, hopsasa, dreimal mit dem Tralala. Ich will mit dir dansen. Hela, hela, hopsasa, dreimal mit dem Tralala. Komm, pack nu die Ganze. Hela, hela, hopsasa, dreimal mit dem Tralala. Komm, het is vakantie. Zeg ik zet ze aan de kant, veeg om naar een prachtig land, zomer, zee en strand. Katja. Wir waren gute Kinder en zo lekker onbesøs. De eerste boen die zomernacht was allemaal gaat neus. En wie de tijd gaat riepen was, vroeg stieg wüste mijn vrouw. Wie vlindertjes in mijn boek, bleef ik die altijd trouw. Want ik wist het, ik blijf ze. Marleen. Wir feiern eine Party, jetzt geht es richtig los. Ein Wiesenfest im Sommer, das ist was man feiern muss. Verliebte Herzen träumen bei Sternen und den Mond. Wir feiern heute, bis dass der Morgen kommt. Die Stimmung ist ja richtig hoch und man fühlt sich alle wohl. Patrick Gerards. Ieders Gewehr will ich dich wie dich stehen. Want als ich dich sehe, ich heb mijn Herz schneller slaan. Dich, ja alleen dich, du machst mijn leven licht. Want ik kan alleen maar denken aan dich. Wat ik alleen maar wil is een nacht met dich, net moet de hemel zien. Corinna. Was ich in deinen Augen sah, versprach mir lange Nacht. Und wieder war die Sehnsucht da, hat mich verrückt gemacht.
Wendy Rivers. Just wanna dance, oh, I just wanna dance. I'm tired of laughing and I'm tired of crying. I'm tired of failing and I'm tired of all this trying. I wanna do some living, 'cause I've done enough of dying. I just wanna dance, I just wanna fucking dance. Whoa, Die Spatzel. Hab ich einmal die Nacht zum Tag gemacht und ist mein Schatz dann bös mit mir, weil er die halbe Nacht umsonst gewacht. Dann sag ich liebevoll zu ihm: Du hast mich heut noch nicht geküsst. Weißt du nicht mehr, wie schön das ist? Nick Gielissen. Het is gebeurd toen ik naar dich ging. Het is gebeurd, ich bin total van streek. Want als die bij mij bist, krijg ik die fantasie. Dan wil ik bij dich zien en zing deze melodie. Oh, la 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 la. Roy Selber. Och lekker Dirkje, ik heb al zo lang gewacht om dich te zeggen wat ik veel van dich vannacht. Kijk nergens aan en luister nu wat ik zeg. Die zo'n figuurtje maakt me helemaal gek. Ja, dich alleen, ja, dich alleen. Om bij dich te zien, het voelt zo fijn. Ja, dich alleen, ja, dich alleen. Ruud Appelhoff. Oder was sagt ihr? Der Mittelpunkt der Welt ist heute für jeden hier. Wir alle sein gut aufgelegte Stimmung pfeift voll ein. Ich glaub, dass wir schon längst in einem Meinung sein. So kann's nicht weitergehen, ist völlig logisch, weil das heute mit euch ein besonderer Tag ist. So kann's nicht weitergehen, ist jedem klar. Denn so ein Tag wie heute, den gibt's nicht auf dem Jahr. Ja, so ein Tag wie heute ist wirklich wunderbar.
Hey Job, ik ga het toch niet laten. Voor eens even met OB te praten. Sylvia Dools, Commissaris Linda, Twan Terlouw, Maurice Braken, Spitse Jos, Pierre van de Kneppelen, Theo Klaases, Peter van Brum, Jan van Rouwenijzen, Wieke Hofzengers en de Limburger Boeren en natuurlijk DJ Silas en Henk Over. Allemaal alvast proficiat. Lang zal je leven, lang zal je leven, lang zal je leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Dus neukjes, muziekjes en filmpjes opschikken alsjeblieft. Je schikt het naar paparotzooi@gmail.com en het wordt verwerkt in het journaaltje. Volg me gauw via Facebook of Twitter. De ballen.